Goeiedag. Wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja, En de vraag is, Joert, wat hing het er bij jou op de bank? nou, dan moet je iets meer Nederlands praten, want dat verstaat niet helemaal. Kon u het een beetje verstaan? De strekking kan ik verstaan. De strekking is, wij zijn benieuwd wat er boven de bank hangt. Maar ja, je mag van mij binnenkomen. Ja? Maar de bank is boven, Op de eerste verdieping. de eerste verdieping. Dat is laat maar zeggen, de woonkeuken. En dat is de garage. En boven is de zitkamer. Ik zie een hoofd van een stier. Ja, je ziet een hoofd van een stier. En daaronder een mooi oud schoolplaatje uit België gekocht. Van een beetje van de natuur. En dat proberen we hier een beetje te creëren. Een beetje een natuurlijke sfeer met veel planten en veel groen. Waar komt die liefde voor de natuur zomaar vandaan? Ja, dat is als je veel gewandeld en geskiet en gedoken hebt. Dan hou je van de natuur. Dus wij hebben heel weinig strandvakanties gehouden. We zijn in Friesland helemaal aan het ontdekken. Dus we gaan overal op pad. Nu met de auto, met de fiets en zo. Dus het is ook wat dichter bij huis. Ja. Wat minder avontuurlijk. En wel in een andere omgeving dan wat we gewend zijn. Dus toch weer een beetje avontuurlijk. Wij hebben de afgelopen 2 jaar zijn wij hier veel in de buurt geweest. En zijn we heel vaak door de Schrok gewandeld. En hebben we mooie wandeltochten hier gemaakt. En dat was wel een openbaring. Wat deed het dan met u? Ja, rust. Stilte, vogels. En dat is genoeg. Soms. In deze periode van ons leven. Waarom zoekt u zoveel rust en stilte in deze periode van uw leven? Omdat we hadden een heel mooi huisje in Edam. En op een mooi plekje, maar er werd een heel grote woonwijk gebouwd. En dat heeft 3-4 jaar geduurd. Dus we hebben 3 jaar in een soort permanente verbouwing gezeten. En daar waren we een beetje klaar mee. Dus we wilden gewoon een rustig plekje. Want ik merk dat de Friese, als ze horen dat ik van vandaan kom, dat ze het allemaal omarmen. Ja, het zat Hoe komt dat? Ik denk dat het ook een beetje komt dat Vollendammers zijn een beetje een eigenrijd volkje. Ze waren echt een dorp op zich, echt een soort klein landje in Nederland. En dat is Friesland in het groot. Een provincie die een beetje op zichzelf staat. Met veel trotse en leuke mensen.